Welkom bij Weerwolven. Weerwolven is dé Minecraft-game van Kicks Games waarbij 12 spelers het tegen elkaar opnemen. Twee mensen onder de spelers zijn weerwolven. De weerwolven kunnen iedere nacht een speler opofferen. De enige die ze kan tegenhouden is de heks. De heks bezit 2 toverdrankjes om spelers te redden en zal vervolgens enkel mee kunnen gaan in de keuze van de weerwolven. Ook zit er een cupido in het spel. De cupido kiest aan het begin van het spel zijn of haar geliefde uit. Wanneer de cupido sterft, sterft de geliefde mee en andersom ook. Het doel van de dorpelingen, cupido en heks, is om de weerwolf zo snel mogelijk uit te schakelen. En de wolven, die moeten zorgen dat één van hen of alle twee aan het einde van het spel overblijft. Wie zal er overwinnen? Je ziet het in Weerwolven. Welkom bij een nieuwe ronde van Weerwolven. 12 spelers hebben zich verzameld in het midden van de map om het tegen elkaar op te nemen. 2 van hen zijn weerwolven en het is de taak aan de andere spelers om die weerwolven er zo snel mogelijk tussenuit te vissen. Het wordt de eerste nacht en de spelers vertrekken terug naar hun huisje. Sommige spelers vinden niks in hun kist en andere spelers vinden een boekje met een rol. Onder hen zijn 2 weerwolven. Deze mogen als eerste in deze nacht wakker worden. De spelers die de weerwolven zijn deze ronde zijn de spelers roze en de spelers donkerblauw. Samen mogen zij een beslissing maken welke spelers zij in deze eerste nacht willen opofferen. Zij mogen met z'n tweeën op dat blokje gaan staan. Samen besluiten ze om speler groen te laten sterven. Speler roze heeft wat moeite met erop te komen, maar uiteindelijk lukt het wel. De spelers geven dus aan speler groen mag sterven. En daarmee vertrekken zij terug naar hun huisje. Er is 1 iemand die iets kan doen tegen deze beslissing en dat is de heks. Deze ronde is dat speler geel. Speler geel kan 3 dingen doen deze eerste ronde. Hij krijgt te weten welke speler wordt opgeofferd, namelijk de kleur groen. De heks, oftewel speler geel, kan er 3 dingen kiezen. Hij kan 1 keer springen en daarmee gaat hij mee in de keuze van de weerwolven. Hij kan 2 keer springen en eenmalig zijn toverdrankje inzetten om iedereen te redden. Of hij kan 3 keer springen en zijn toverdrankje eenmalig inzetten om 1 andere speler op te offeren. De keuze is geheel aan de heks zelf. Gaat hij 1, 2 of 3 keer springen? Hij springt 1 keer en gaat daarmee mee in de keuze van de weerwolven. En ook hij vertrekt terug naar zijn kamer. Dan mag ook de cupido wakker worden. De cupido mag alleen de eerste nacht wakker worden en mag daar 1 andere speler kiezen die hij of zij aan zichzelf zal linken. Als de cupido sterft, sterft die speler mee. Als de speler sterft, sterft de cupido mee. Het is dus een belangrijke keuze en het moet ook een tactische keuze zijn wie jij aan jezelf gaat linken. Vandaag kiest speler rood om speler wit aan zichzelf te linken. En met deze keuze mag ook de cupido terug vertrekken naar de kamer. En daarmee mag iedereen wakker worden behalve groen. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Allemaal lekker geslapen, jongens. Ja, heerlijk. Ja, echt heel lekker. Lekker tukken. Spelers, welkom terug in het midden van het dorpje. Er is zojuist een dorpeling. Ja, lichtgroen is dood. Juist lichtgroen afgemaakt. Ik wil graag van jullie weten of jullie al iemand verdenken als weerwolf. Het is altijd wat lastig, deze eerste ronde, maar ik wil toch een oordeel hebben. En vandaag starten we bij speler Wit. Speler Wit, wie verdenk jij? Nee, op dit moment niet. Jij verdenkt nog niemand, duidelijk. Speler Oranje misschien, jij wel? Nee. Jij ook niet. Speler Roze, verdenk jij al iemand? Nee, niet. Dat dacht ik al. Speler Zwart? Nee. Niemand verdenkt iemand. Speler Lichtgrijs? Nee, eigenlijk nog niet. Duidelijk. Speler Geel misschien? Nee. Ook niet. Speler Bruin, verdenk jij wel iemand? Ik voel me nu echt vet basic, maar nee. Ja, je bent ook wel heel erg basic. Speler Rood, verdenk jij al iemand? Nee. Ook niet. Speler Lichtblauw? Nou, ik verdenk niemand, maar we moeten toch zo wel stemmen. Dus, maar alsnog nee. Dat klopt. Jullie gaan zo meteen een stem uitbrengen, dus er moet een keuze gemaakt worden. Speler Donkerblauw? Nee. Speler Donkerblauw ook niet. Donkergrijs, jij wel? Ik ook nog niet eigenlijk.
Onbewust verdenken jullie allemaal wel iemand, want jullie gaan nu een stem uitbrengen en dan gaat er toch iemand sterven. Dus laat het maar horen in de chat. De mensen die op grijs stemmen. Ik heb wel nog een licht of donkergrijs voor jullie nodig. En daarmee komen we er wel achter. Oh, er zit nog een schip in. Jazeker. Jezus. Daarmee komen we er wel achter dat er een gelijk spel is tussen lichtblauw en geel. En daarmee mag... Geel. Kijk eens aan. Geel. Geel wordt weggestemd door de laatst afgevallen speler. Geel, wat was jij? Ik was de heks. Op. Nee! Jongens, dit is een beetje Nou, jongens. Ja. Mensen. Het gaat niet helemaal lekker. Ik weet niet waarom, maar jullie blijven de heks killen. Ja, dat zijn we echt talent, heks. Dat geloof ik. We're een echte heksenjagers. Ja, we hebben echt talent voor heksen vermoorden. Ook echt, hè? Ik weet niet of dat een talent te noemen is, maar mensen, jullie mogen terug naar jullie kamer. Wederom hebben de spelers de heks als eerst vermoord. Het lijkt een traditie te worden. De weerwolven hebben hierdoor wel vrij spel, want de heks kan niemand meer redden, deze hele match niet. Dus welke keuze zij ook maken, die speler zal in de nacht sterven. Gaan ze tactisch stemmen? Of gaan ze gewoon in het wilde weg stemmen? Ik ben zeer benieuwd. De weerwolven lopen eigenlijk wel direct naar de kleur rood en daarmee schakelen ze de Cupido uit. En dat is natuurlijk alvast slecht nieuws voor ook speler wit. Maar dat weten de spelers en de weerwolven nog niet. De weerwolven vertrekken terug naar hun kamer en speler rood is gestorven. En de rest mag wakker worden. Goedemorgen. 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 Beetje lekker geslapen? Ja hoor. Heerlijk. Moest dat dan? Goedemorgen. Hé, wat? Dit hoorden ze. Maar ik wilde weten. Ja. Dat was een gaaf. Oké. Okay. Mijn buurman is gewoon overleden. Spelers, ik heb slecht nieuws voor jullie. Jullie hebben gezien dat speler rood is uitgeschakeld, maar dit was de Cupido. Oh mijn god, nee. Oh, nee. En jullie weten wat dat betekent. Dat betekent dat er hier iemand is die deze pijn niet kan verdragen. En dat is speler wit. We nemen afscheid van speler wit. Die was gelinkt aan de Cupido. Wat was jij? Ik was dorpeling. Oh nee. Dat ook nog. We hebben echt... Dat betekent dat jullie al 4 dorpelingen zijn kwijtgeraakt in ronde 2. Nogmaals, we geven de geest van Groen de schuld. Want hij zei geel. Ja. Geef hem maar de schuld. Speler Groen bedoelen jullie dan, denk ik. Goed, mensen, ik wil graag van jullie weten of jullie onderhand wel al iemand verdenken. En ik begin bij lichtblauw. Ik denk dat ik een vermoeden heb dat het bruin is. Ik weet niet waarom, maar ik heb zo'n gedoe. Allebei de buren zijn al dood. Oké, allebei de buren zijn dood. Dat is een goede reden. Speler bruin, wil jij jezelf verdedigen? En wie verdenk jij? Kijk, misschien stink ik gewoon dodelijk erg of zo. Dat zij gewoon doodgaan. Ik heb niks. Nee. Wat moet ik hierop zeggen? Ik weet het niet. Ik heb ook geen vermoeden of zo, eigenlijk. Oké, duidelijk. Dus je denkt dat je buren sterven omdat je dodelijk stinkt. Goede reden wel. Lichtgrijs, verdenk jij misschien iemand? Als ik dan zou moeten denken, dan zou ik toch gaan voor donkergrijs. Donkergrijs, oké. Speler zwart, verdenk jij iemand? Nou, eigenlijk niet echt, maar ik denk grijs, want zij gaat eigenlijk... Ja, ik weet niet. Ook bij haar is er... iemand naast weg, dus ja. Oké, duidelijk. Speler roze, verdenk jij iemand? Ik verdenk ook bruin. Dat is puur ook omdat beide buren dood zijn. Oké, goede reden. Goede reden hoor ik hier. Oranje, verdenk jij iemand? Niet dat ik weet, maar ik denk in ieder geval niet dat bruin het is. Want als de beide buren weg zijn, dat zou juist verdacht maken. Duidelijk. Dan zouden we weer wat van niet doen. Oké, duidelijk. Speler donkergrijs, je naam werd ook genoemd. Wil je jezelf verdedigen? Verdenk je iemand? Ik denk dat het lichtblauw is, maar ik heb niet echt een goede reden ofzo. Oké, dat is duidelijk. Dat is duidelijk. En bedankt. Donkerblauw, verdenk jij iemand? Ik heb niet echt een idee, maar ik heb wel verwacht dat lichtblauw ineens alles afschuift om bruin alleen maar de buren weg zijn. Oké, duidelijk. Mensen, ik wil van jullie een stem horen. Ik wil weten wie jullie verdenken. Dat mogen jullie typen in de chat. Ja, oké, ik ben dood. En daaruit blijkt dat we afscheid nemen van lichtblauw. Wat was jij? Ik was een dorpeling.
Dank je. Mensen, dat betekent dat er weer een dorpeling weg is. Het moet langzaamaan toch wel tijd worden dat er een weerwolf uitgaat. Oh, de best. Nee. Oh man. Ik zou zeggen, welterusten. Jullie mogen teruggaan naar jullie kamer. En ga jullie zonde maar eens even overdenken, mensen. En daarmee vertrekken de spelers terug naar hun kamer. De twee weerwolven mogen wakker worden en hebben weer vrij spel om een speler uit te schakelen. Speler donkerblauw en speler roze moeten wel heel even overleggen samen. Ze zijn er niet direct uit. Het wordt wat lastiger om de keuzes te maken. Gaan ze tactisch stemmen? Gaan ze alsnog in het wilde weg stemmen? Is dat dan ook tactisch? Maar samen besluiten ze toch om bovenop het blokje van lichtgrijs te springen en daarmee lichtgrijs uit te schakelen. Zij mogen teruggaan naar hun kamer en lichtgrijs is de speler die in de volgende ochtend niet zal wakker worden. Goedemorgen. Morning. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Nou mag ik weer een pokken eind gaan lopen. Fijn. Spelers, jullie zijn eigenlijk nog wel in de meerderheid, maar jullie gaan vandaag iemand uitschakelen. Als jullie weer een dorpeling uitschakelen, betekent het dat er nog maar één dorpeling extra is en nog steeds twee weerwolven. Dan wordt de meerderheid steeds kleiner en daarmee ook het spel gevaarlijker. Ik zou graag van jullie willen weten wie jullie verdenken. En vandaag ga ik beginnen bij de kleur zwart. Zwart, wie verdenk jij? Ik weet het echt niet. Oké, dat is duidelijk. Nee. Speler roze, verdenk jij wel iemand? Ik hou nog steeds bij bruin, want daar zijn nu echt al vier daarbij weg. Vier buren zijn weg bij de kleur bruin en daarom verdenk jij bruin. Duidelijk. Speler oranje, verdenk jij iemand? Roze. Jij verdenkt roze, oké, duidelijk. Dus als ik straks dood ben, is roze de weerwolf. Just so okay, you know. Oké, nou dat gaan we zien. Speler donkergrijs, wie verdenk jij? Verdenk je überhaupt iemand? Ik denk ook dat het nu bruin is, want inderdaad zijn allemaal mensen om haar heen snel allemaal weg. Oké, jij verdenkt ook bruin. Gaan we even naar donkerblauw, verdenk jij al iemand? Ik denk dat het echt een klein beetje onderbuik bij zwart, maar ik denk dat... Je bent heel zacht te horen, maar je verdenkt zwart overduidelijk, oké. Ik wil graag jullie stemmen horen en wel ik nu. Mag ook gewoon niet zeggen wie ik... Oh, excuus. Ik vind het gewoon niet, oké. Kleur bruin, jij mag natuurlijk ook laten weten wie jij verdenkt. Ja, maar... Godverdomme. Ik weet oprecht niet waarom iedereen om mij dood is, maar oké. Ik vind, als ik moest kiezen, dan wel roze het meest verdacht eigenlijk. Ik weet niet waarom. Oké, je weet niet waarom, maar in ieder geval roze. Jullie mogen gaan stemmen. Daaruit blijkt wel dat er twee stemmen zijn op bruin en twee stemmen op roze. Ik wil graag aan de geest vragen, de laatst gestorven speler, wie eruit moet. En die kiest voor bruin. Bruin, daarmee is de keuze gemaakt om jou op te offeren en ik hoor graag van jou wat jij was. Ja, ik wil het echt puur tegen roze zeggen. Okay. Hallo. Ik was een dorpeling. Tot ziens. Dat zei ik toch? Nee. Dat is per dag dat iemand daar alleen staat. Shit. Juist niet. Succes, spelers. Ja, zeker succes, want de spelers mogen terug naar hun kamer gaan. En daarmee gaan zij de nacht in met twee weerwolven en drie dorpelingen. De weerwolven gaan natuurlijk kiezen voor een dorpeling en daarmee staat het 2-2. De meerderheid is compleet weg. En daarmee wordt het heel lastig voor de dorpelingen om deze match nog te winnen. De weerwolven moeten nu toch wel tactisch gaan stemmen, want er zijn natuurlijk wel al wat mensen die hun verdenken. Wie gaan zij wegstemmen? Wat is een slimme keuze? Ze overleggen een beetje, speler donkerblauw wil oranje weg hebben, maar roze voelt daar helemaal niks voor. Vervolgens kiest donkerblauw voor de kleur zwart en daar vindt roze ook wel een goede keuze in. Dus roze stemt ook voor zwart. Samen maken ze deze keuze en de spelers mogen terug naar hun kamer. En daarmee mag iedereen wakker worden, behalve de kleur zwart. Nou, slechte morgen allemaal. Goedemorgen. Nou, eigenlijk niet echt bepaald. Maar alsnog voor ons die nog leven. Spelers, welkom terug. Er zijn niet veel mensen meer over. Sterker nog, het is nu 2-2. Er is geen meerderheid meer. Jullie moeten nu een weerwolf gaan schrappen. Een weerwolf gaan opofferen. En donkerblauw, wie verdenk je? Grijs wel verdenk. Hij is wel verdacht stil geweest.
Donkergrijs is verdacht stil volgens jou. Donkergrijs, wil je jezelf erin verdedigen? Verdenk jij iemand? Ja, ik verdenk donkerblauw. Jij verdenkt donkerblauw terug, oké. Okay. Dan gaan we even naar de overkant. Speler oranje, wie verdenk jij? Ik houd met roze en donkerblauw. Ik denk dat die twee het zijn. Jij denkt dat donkerblauw en roze de weerwolven zijn, oké. Wij gaan op donkerblauw stemmen, of niet? Ja, is goed. Er worden hier al plannetjes gesmeed. Speler roze, wil jij jezelf verdedigen? Je naam wordt al een aantal keer genoemd door jouw buurvrouw. Wie verdenk jij? Ja, ik denk ook wel nu weer een beetje naar donkergrijs. Oké, dus twee mensen op donkerblauw, twee mensen op donkergrijs. Als dat zo in de stemming naar voren komt, weten jullie wat dat betekent? En het gebeurt ook nog. Dat betekent dat de laatst gestorven speler, zwart, een keuze mag maken. En die kiest voor donkerblauw. Donkerblauw, wat weerwolf. Was jij? Ja! En dan ben jij er een, of niet? Eén weerwolf uitgeschakeld. Welterusten, mensen. Ja. En daarmee gaan de mensen terug naar hun kamer. En het betekent dat er nog één weerwolf over is. Die mag natuurlijk in de nacht een keuze gaan maken. En het wordt nu heel spannend. Het is de laatste ronde, de finale ronde. Wat er gaat gebeuren, is dat de weerwolf nu één speler gaat wegstemmen. Dat betekent dat er volgende ochtend één speler en één weerwolf over zijn. Dat betekent dat die op elkaar zullen stemmen en dat de laatst gestorven speler, namelijk donkergrijs in dit geval, een keuze mag gaan maken. Gaat speler roze sterven of speler oranje stemmen? En dat is dan natuurlijk ook direct de beslissing van de match. Speler oranje, speler roze mogen wakker worden. En eigenlijk hoeven we niet meer over te gaan naar een stemming. Wel mogen ze zichzelf nog even verdedigen. Laten weten waarom zij of hij niet de weerwolf is. En dan moet speler donkergrijs de keuze gaan maken. Ik denk winst. Speler oranje denkt de winst in de pocket te hebben. Denkt speler roze er ook zo over? Ja. Oké, dat is duidelijk. Dat is duidelijk, mensen. Ik wil graag... Eén speler en een weerwolf. Eén speler en een weerwolf, inderdaad. Speler donkergrijs... Iedereen kijkt nu naar jou. Jij mag een keuze maken. Wie valt er af? Hij zegt speler roze. Ik was de weerwolf. Later. Ja! En daarmee is het zo dat de spelers op het nippertje, op het randje, hebben gewonnen. Want de weerwolven zijn uitgeschakeld dankzij de laatst gestorven speler die hier een wilde gok moest doen, maar uiteindelijk de goede keuze maakte. Spelers, gefeliciteerd, ondanks jullie fouten in het begin. Nu ben ik echt loner. Ik moet op zoek gaan naar een ander dorp. Ja. Ondanks de fout in het begin hebben jullie toch gewonnen. En dat is wel een gelukje. Ja, gefeliciteerd. Harry! Yes! Yes! Oh my god. Oh, yes. Wel moeten jullie echt stoppen met lekker het killen van die heksen op het begin. Ja, ik snap ook niet hoe we dat doen. Ja, het is elke keer die geest. Het was allemaal mijn schuld, hè? Ja, het was allemaal mijn schuld. Ja, maar was ik niet de enige die op geel stemde, hoor. Ja, allemaal dus schuld. Nee, ik stem ook op geel. Nee, jij gaf de final. Jouw schuld. Nee. Wiens schuld het ook was, de spelers hebben gewonnen. Dus gefeliciteerd. Mensen, hopelijk vonden jullie dit een leuke video, een leuke match. Wil jij ook een keer meedoen? Houd dan zeker mijn social media in de gaten. Dan laat ik altijd weten wanneer er volgende opnames zijn. Ik wil jullie nogmaals bedanken voor het kijken. Hopelijk tot volgende week. En zoals altijd zou ik zeggen, vanaf hier. Ciao.